De winnaar van de Berenloop, Riekele Kobus. Helemaal geweldig, Riekele. Als er al 2 kanshavers binnen op een oerwinning op de marathon bij de Berenloop, dan ben het wel Ilona Kruis en Riekele Kobus. Kobus won verliezen hier, Kruis was 3 keer tweede. Is het toch stiekem een droom? Ja, ik zou het heel mooi vinden om de Berenloop een keer te mooi winnen. Ja, ik zou hem heel graag nog een keer willen winnen, zij is het wel. Riekele, helemaal gefeliciteerd, jongen. Ja, dat is echt piekenveld. Ik hier net verwachten, dus dan, ik ben totaal niet favoriet. En ja, ik kom er als winnaar uit de bus, dus dat is heel mooi. Ja, het is een bepaald gevoel van vrijheid. Maar wat is dat doch? Dat speciale gevoel dat de Berenloop omheen brengt. We bezieken dichter bij het antwoord te komen, maar help van 3 stellingen. Ja, dat denk ik wel. Nee, ik denk het net. Wel een van de Zwitsen, maar net de Zwitsen. Strijd en ja, passie. Genieten, ja. Eigenlijk alles, totaalplaatje. Een heel bijzonder moment toen ik in 2006 voor het eerst de halve marathon draafde, dacht ik van ja, dit vind ik prachtig. De mensen aan de kant, de organisatie, de vrijwilligers, dat maakt het een heel uniek evenement. Dat hoor ik net te zeggen. Ik zal mijn best doen, maar er is een sterk damesveld en we zaten al wachten, de sterkste wint. Ik maak wel een goede kans. Daar moet het gebeuren. En daar gaat het gebeuren om het goed te zijn.